Sa ben je nog amateur en sa vind je jezelf weerom tussen de profs. Dat het geen kind ondervindt Jeremy de Graaf. Maar dank aan Dwight Lodewegens, no-trainer van Cambuur, verliezen seizoen nog bij VVOG, de club van de Graaf. Het viel als jongensboek. Ja, dat voelde het zeker. Ik had eigenlijk niet meer de illusie dat ik ooit nog in het profvoetbal terecht zou komen. En Dwight heeft me een hele mooie kans gegeven. Bij Cambuur zal de onvaller knokken matten voor een plakje, al matte dat ik net te letterlijk nemen. Cambuur zocht de Graaf net gelijk als basisspeler, hij zal eerst wennen matten. Natuurlijk heeft dat ook gewoon heel veel tijd nodig. Je merkt nu ook gewoon dat ik in sommige dingen kom ik nog gewoon tekort. Maar ja, de trainers en de algemeen directeur hebben ook gezegd van ja, er zit wel heel veel potentie in. En ik ben blij dat ze dat in me zien en dat ik dat het komend jaar misschien kan laten zien. De skier liet het wel wat tatten vallen, dus zal dat een contract in elk geval net in het paard zitten. Wol mat VVOG mooi werkje onder transfer en mat de Graaf er zelfs met Cambuur financieel uitkomen. Maar ik denk niet dat het daar op stuk gaat lopen. Ik ben hartstikke blij dat ik deze kans krijg en die ga ik ook met beide handen aangrijpen.